De stilte de zaal in beslag, nam was geen gewone stilte, het was de stilte voor de storm, waarin zelfs de lucht zijn adem inhoudt voordat alles voor altijd verandert. Marina de Vries observeerde de honderden gezichten, voor haar, elk met dezelfde ongelovige uitdrukking die ze zo vaak had gezien in de afgelopen 15 jaar. Het waren executives van grote bedrijven, HR-directeuren, diversiteitsconsultants, allemaal wachtend op weer een inclusie-expert die op het podium clichézinnen over kelke kansen zou herhalen. Wat ze niet wisten, was dat de 32-jarige vrouw met een eenvoudig afgeprijsd jasje een stille revolutie in zich droeg, die op het punt stond te exploderen. Ze paste de microfoon aan met handen die onmerkbaar trilden, niet van nervositeit, maar van een opgesloten energie, die door haar aderen pulseerde als elektriciteit. Even verdwaalden haar ogen in het publiek, en zag ze niet de aanwezige gezichten, maar echo's van een verleden dat haar had gevormd als gloeiend heet ijzer. 26 jaar eerder, het 16-jarige meisje rende door de gangen van het Vossius Gymnasium, met tranen die haar wangen brandden. In haar handen hield ze een verknipt papiertje, haar opstel over de toekomst waarvan ik droom teruggegeven door haar docent Nederlands, met een opmerking in rode inkt. Dromen moeten realistisch zijn. Misschien kun je je beter richten op iets passender bij jouw profiel. Marina had geschreven over haar verlangen om spreker te worden, om woorden te gebruiken als bruggen om verschillende werelden te verbinden. Ze beschreef met poëtische details hoe ze zich haar stem voor zich zag galmen in grote zalen, mensen inspirerend om verder te kijken dan hun beperkingen. De docente, een blanke vrouw van middelbare leeftijd, die al tientallen jaren les gaf, had in die woorden alleen maar dagdromen gezien van een zwarte tiener uit de buitenwijken. Die middag, zittend achteraan in de bus die haar terugbracht naar huis, deed Marina een stille belofte aan zichzelf. Ze zou nooit meer toelaten dat iemand de grootte van haar dromen bepaalde. Maar het leven zoals ze zou ontdekken, heeft reden manieren om onze beloften te testen. Heden, goedenavond, begon Marina. Haar stem sneed door de lucht met een kristalheldere duidelijkheid, waardoor sommige deelnemers rechtop in hun stoelen gingen zitten. Mijn naam is Marina de Vries en in de komende 40 minuten ga ik iets met jullie delen dat misschien bekend voorkomt. Het verhaal van een vrouw die het grootste deel van haar leven is onderschat. Een zacht gemurmel ging door de zaal. Op de eerste rij keek Carlos de Wit, CEO van het bedrijf dat Marina had ingehuurd voor deze lezing over corporate diversiteit, stiekem op zijn horloge. Hij had tientallen sprekers als zij gezien, mensen die hun persoonlijke ervaringen tot een commercieel product maakten, goedkope inspiratie verkopen aan executives die aan inclusieve evenementenquotums moesten voldoen. Marina merkte het gebaar op en glimlachte inwendig. Ze kende dat soort sepsis wel. 15 jaar eerder, de vergaderzaal van het adviesbureau, waar Marina werkte als administratief assistent, rook naar oude koffie en mannelijke ambitie. Ze zat in een hoekje aantekeningen makend van de presentatie die haar baas, Robert Jansen, gaf aan een belangrijke klant. Het thema was interne communicatiestrategieën voor grote bedrijven. Precies het gebied waarop Marina zich had gespecialiseerd tijdens haar 6-jarige pedagogische studie die ze 's avonds had gevolgd, terwijl ze overdag werkte om de collegegelden te betalen. Het is simpel, gebaarde Robert met zelfvertrouwen, gebruikmakend van dia's die Marina de week ervoor had voorbereid. Effectieve communicatie gaat niet over wat je zegt, maar over hoe je mensen laat voelen als je het zegt. Marina keek gefascineerd toe hoe hij ideeën presenteerde die zij had ontwikkeld en georganiseerd, zonder ooit haar bijdrage te noemen. In de afgelopen 2 jaar had ze gezien hoe haar inzichten werden omgetoverd tot schitterende presentaties, haar rapporten tot succesvolle commerciële voorstellen, haar strategieën tot miljoenen contracten, altijd ondertekend door anderen. Tijdens de koffiepauze, terwijl ze water inschonk voor de aanwezige executives, hoorde Marina een gesprek dat haar perspectief voor altijd zou veranderen. Robert is briljant, zei een van de klanten. Waar haalt hij al die revolutionaire ideeën vandaan? Aangeboren talent, antwoordde een ander. Die mensen worden ermee geboren. Dat leer je niet op de universiteit. Marina voelde de wereld om haar heen draaien. Die mensen,
Ze keek naar de zaal vol blanke mannen van middelbare leeftijd, allemaal in doorpakken en met leren aktentassen. Toen keek ze naar zichzelf, de enige zwarte vrouw in de ruimte onzichtbaar in haar administratieve uniform. Die avond in haar kleine krappe appartement in de Amsterdamse Pijp deed Marina een tweede belofte: ze zou een manier vinden om haar stem te laten horen. Heden, weten jullie wat het verschil is tussen diversiteit en inclusie? Vroeg Marina aan het publiek. Haar stem kreeg kracht. Diversiteit is uitgenodigd worden voor het feest. Inclusie is uitgenodigd worden om te dansen. Enkele nerveuze lachjes klonken door de zaal. Carlos de Wit fronste. Er was iets aan de aanwezigheid van die vrouw dat hem irriteerde, een intensiteit die hij niet kon plaatsen. Marina liep met stevige passen over het podium, elke beweging berekend om de aandacht te trekken. 15 jaar lang in mijn carrière was ik diversiteit. Ik was aanwezig geteld in positieve statistiek in de haar-rapporten. Maar ik werd nooit uitgenodigd om te dansen. 10 jaar eerder. De kans deed zich onverwachts voor. Robert was de dag voor een cruciale presentatie aan de directie van het bedrijf ziek geworden en Marina werd gevraagd om hem te vervangen. Dat was niet ongebruikelijk. Zij kende het materiaal immers beter dan wie dan ook. Zij had het immers ontwikkeld. Je hoeft alleen maar de dia's voor te lezen, instrueerde de algemeen directeur. Geen improvisaties. Blijf bij het script. Marina knikte, maar van binnen begon een bekende vlam te branden. Het was dezelfde energie die ze voelde toen ze 16 was, toen ze toespraken in haar schrift schreef en ze voor de spiegel in de badkamer reciteerde. De directiekamer was intimiderend, een enorme ovale tafel, wanden bekleed met kostbaar hout, portretten van illustere directeuren. 12 mannen in pak wachten, sommigen checkten hun telefoons, anderen bladerden door documenten. Voor hen was Marina slechts een tijdelijke vervanger. Ze begon volgens het script, haar stem aanvankelijk laag en ingetogen. Maar naarmate ze verder ging in haar presentatie, begon er iets te veranderen. De woorden op de slide over betrokkenheid van medewerkers herinnerden haar aan haar eigen ervaring als onzichtbare medewerker. Het onderwerp effectieve communicatie bracht alle momenten naar boven waarop haar ideeën door anderen waren gekapt. Volgens de gepresenteerde gegevens improviseerde Marina, afwijkend van het script, voelen 70% van de medewerkers van dit bedrijf zich losgekoppeld van de bedrijfsmissie. Maar ik wil een vraag stellen: ligt het probleem in de communicatie of in het gebrek aan authenticiteit van die communicatie? Carlos de Wit voelde een brok in zijn keel. Iets in Marina's woorden riep herinneringen op die hij lang geleden had begraven. Willen jullie weten wat het echte geheim is van inclusief leiderschap? Het gaat niet om het geven van kansen aan verschillende mensen. Het gaat erom te erkennen dat we allemaal op een bepaald moment tot zwijgen zijn gebracht. We hebben allemaal een authentieke stem die erop wacht om bevrijd te worden. Marina liep naar de rand van het podium, dichter bij het publiek. Carlos zei ze recht in de ogen van de CEO in de eerste rij kijkend. Hij schrok, hij had niet verwacht dat hij genoemd zou worden. Wat was je droom toen je een kind was? De vraag overviel Carlos volledig. Hij keek om zich heen, voelend hoe alle ogen van de medewerkers van het bedrijf op hem gericht waren. Begon hij, maar zijn stem haperde. Neem de tijd, zei Marina vriendelijk. Adem gewoon en verbind je met die jongen. Carlos sloot even zijn ogen. Toen hij ze opende stonden er tranen in. Ik wil de leraar worden, zei hij, zijn stem hees. Ik wil de kinderen lesgeven. Een verschil maken in hun leven. En wat gebeurde er met die droom? Mijn vader zei dat leraren geen geld verdienden, dat ik ambitieuzer moest zijn, meer praktisch. En geloof je dat je die jongen hebt verraden? De vraag sloeg Carlos als een vuistslag in de maag. Hij keek naar Marina en zag in haar niet langer een ingehuurde spreker, maar een vrouw die door al zijn professionele maskers heen had gekeken. Elke dag, fluisterde hij. De zaal was doodstil. Sommige mensen veegden zachtjes hun tranen weg. Carlos, je hebt 400 medewerkers in dit bedrijf. 400 dagelijkse kansen om de leraar te zijn die je altijd al wilde zijn. De vraag is: ben je bereid om te onderwijzen of alleen om te commanderen?
3 jaar eerder. Het succes had Marina overweldigd. Haar bedrijf besloeg nu een hele verdieping van een kantoorgebouw in het centrum van Amsterdam. Ze had een team van 12 consultants en een wachtlijst van klanten die maandenlang reikte. Maar de groei bracht een onverwacht dilemma met zich mee. Hoe groter haar bedrijf werd, hoe verder ze zich voelde van haar oorspronkelijke missie. Op een donderdagavond, tot laat werkend aan een voorstel voor een internationale klant, realiseerde Marina zich dat het 3 weken geleden was dat ze direct met mensen had gewerkt. Haar agenda zat vol met strategische vergaderingen, commerciële onderhandelingen, financiële analyses, allemaal belangrijk, maar niets dat haar ziel voedde. Toen nam ze een besluit, dat haar heel team verrestie. Ze begon weer gratis workshops en te bieden in openbare bibliotheken. Maar Marina, ze haar partner, bezorgd, dit is toch niet zakelijk verantwoord. Je bent op de top van je carrière. Waarom terug naar de basis? Omdat de basis is waar de magie zit, antwoordde ze. Wanneer je vergeet waar je vandaan komt, verlies je het vermogen om te komen waar je moet zijn. Heden, terugkeren naar de gratis workshops, was toen ik mijn ware roeping herontdekte, zei Marina. Haar energie bereikte een nieuw niveau. Het was niet het opbouwen van een succesvol bedrijf. Het was het ontwijken van stemmen. Het was het helpen van mensen om zich opnieuw te verbinden met hun meest authentieke zelf. Ze hield een pauze, waardoor de stilte de verwachting versterkte. En het was tijdens een van die workshops dat ik Julia ontmoette. Marina glimlachte, een glimlach vol kostbare herinneringen. Julia was 17, een leerling van een openbare school, dochter van Boliviaanse immigranten. Ze kwam naar de workshop met een versleten schrift en een vastberadenheid die me deed denken aan mezelf op 16-jarige leeftijd. 2 jaar eerder. De workshop werd gehouden in de bibliotheek van een achterstandswijk in Zuid. Marina was vroeg aangekomen om de ruimte voor te bereiden, toen ze een jonge vrouw alleen zag zitten, intens in een schrift schrijvend. Hoi, naderde Marina. Ben je hier voor de workshop? Het meisje keek op, onthullend een jong gezicht, maar met een volwassenheid die Marina verraste. Ja, ik ben Julia. Ik heb over je gelezen op internet, en ze aarzelde. Ik moet leren spreken. Hoezo? Ik heb ideeën, heel veel ideeën. Over hoe ik mijn school kan verbeteren. Over projecten voor de buurt. Over projecten voor de buurt. Over alles. Maar elke keer als ik probeer te praten, kijken mensen me aan en zien ze alleen een arm meisje, een dochter van immigranten. Marina voelde haar hart samentrekken. Het was alsof ze in een spiegel van de tijd keek. Julia, mag ik je schrift zien? Het meisje aarzelde, gaf toen het versleten schrift door. Marina bladerde door de pagina's en vond briljante ideeën over stedelijke duurzaamheid, projecten voor digitale inclusie, voorstellen voor conflictbemiddeling op school. Het was het werk van een uitzonderlijke geest. Dit is buitengewoon, zei Marina, oprecht onder de indruk. Waarom heb je deze ideeën nog niet gepresenteerd? Aan wie? Wie zal naar een meisje als ik luisteren? Julia, wil je een afspraak met me maken? Het meisje knikte. De komende 6 maanden ga ik individueel met je werken. We gaan aan je presentatievaardigheden, je communicatie en je zelfvertrouwen werken. En aan het einde presenteer je een eigen project aan een publiek van 100 mensen. Durf je het aan? Julia keek Marina aan met een mengeling van hoop en angst. En als ik faal, dan falen we samen. Maar wat als we slagen? Heden, Julia heeft harder gewerkt dan welke zakelijke klant dan ook die ik ooit heb gehad, vervolgde Marina. Haar stem trilde van trots. Ze oefende presentaties voor de spiegel, nam video's van zichzelf op terwijl ze sprak, studeerde non-verbale communicatie. Maar het belangrijkste, ze leerde haar eigen perspectief te waarderen. Marina keek Carlos recht in de ogen, die nog steeds zichtbaar van streek was door het vorige gesprek. 6 maanden later presenteerde Julia haar project voor schoolbemiddeling aan een publiek van docenten, ondernemers en overheidsfunctionarissen. Weet je wat er gebeurde? De verwachting in de zaal was voelbaar. Ze kreeg 3 aanbiedingen voor een volledige beurs aan particuliere universiteiten, een financieringsvoorstel voor haar sociale project en een uitnodiging om deel uit te maken van de jongerenraad van het gemeentelijke onderwijs.
Spontane applaus klonk door de zaal. Maar het belangrijkste deel van het verhaal is niet het succes van Julia. Het is wat ze mij aan het einde van die presentatie vertelde. Marina hield een pauze, waardoor de nieuwsgierigheid toenam. Ze zei: Marina, vandaag begreep ik dat mijn stem altijd al hier was. Ik had alleen iemand nodig die geloofde dat het de moeite waard was om naar te luisteren. Een eerbiedige stilte daalde over de ruimte. En op dat moment begreep ik mijn ware missie in deze wereld. Het is niet alleen het ontwikkelen van zakelijke communicatie of het vergroten van de betrokkenheid van medewerkers. Het is het wekken van mensen tot de transformerende kracht van hun eigen stemmen. Marina liep weer naar de rand van het podium en maakte oogcontact met verschillende mensen in het publiek. Ieder van jullie in deze zaal heeft een Julia in zich. Een authentieke versie die door de jaren heen tot zwijgen is gebracht door systemen, door mensen, door omstandigheden. Een stem die unieke ideeën, waardevolle perspectieven en creatieve oplossingen draagt. Ze hield een dramatische pauze. De vraag die ik stel is: zijn jullie bereid om die stem te bevrijden? Een jaar eerder, de uitnodiging om te spreken op de Nationale Conferentie over Diversiteit in Bedrijven kwam op een moment dat Marina de richting van haar carrière in twijfel trok. Ze had erkenning, financiële stabiliteit en professioneel respect verworven. Maar iets maakte haar nog steeds onrustig. Gedurende weken bereidde ze een technische presentatie voor over inclusie op de werkvloer, vol met data, grafieken en succesvolle voorbeelden. Het was precies wat ze van haar verwachten. De nacht voor de lezing. Marina keek naar de slides op haar laptop in haar hotelkamer en voelde een diepe leegte. Er zat geen ziel in die presentatie. Geen waarheid. Toen nam ze een radicale beslissing. Ze gooide de voorbereide presentatie weg en besloot haar eigen verhaal te vertellen. Het hele verhaal. Zonder filters, zonder verzachtend middel, zonder te proberen te behagen. Heden, deze lezing die jullie vandaag horen, zei Marina, haar stem vol emotie, is niet de lezing die ik voor jullie had voorbereid. De originele presentatie zat vol met gegevens over ROI van diversiteit, inclusie metrics en frameworks voor inclusieve communicatie. Een gemurmel van verbazing ging door de zaal. Maar gisteravond, alleen in mijn kamer, vroeg ik me af: wat is het nut van praten over inclusie met een stem die niet de mijne is? Wat is de zin van authenticiteit onderwijzen terwijl ik zelf inauthentiek ben? Marina keek recht naar Carlos, die haar nu met een andere intensiteit aankeek. Carlos, mag ik nog een vraag stellen? Hij knikte, nog steeds alles aan het verwerken wat er gebeurd was. Als je terug in de tijd kon gaan en advies kon geven aan die jongen die droomde van een baan als leraar, wat zou je dan zeggen? Carlos haalde diep adem, zichtbaar worstelend met emoties. Ik zou zeggen, zijn stem trilde, ik zou zeggen dat hij niet moet opgeven, dat hij een manier moet vinden om leraar te zijn, ook al is het niet in een traditionele klaslokaal. En is dat niet precies wat je nu kunt doen? Is dat niet wat we allemaal kunnen doen? Marina richtte zich opnieuw tot het hele publiek. Echte inclusie gaat niet over het creëren van beleid voor de anderen. Het gaat erom te erkennen dat we allemaal op een bepaald moment de anderen waren. We hebben allemaal aspecten van onze identiteit die gemarginaliseerd, genegeerd of ongeschikt werden geacht. Ze liep energiek over het podium. Wanneer we omgevingen creëren waarin alle stemmen gehoord kunnen worden, zijn we niet alleen maar politiek correct. We ontsluiten een creatief en menselijk potentieel dat niet alleen onze bedrijven, maar onze hele samenleving kan transformeren. Marina stopte in het midden van het podium. Haar aanwezigheid trok alle aandacht. Terugkomend op het verschil tussen diversiteit en inclusie. Diversiteit is verschillende soorten mensen in de ruimte hebben. Inclusie is ervoor zorgen dat iedereen zich veilig voelt om authentiek zichzelf te zijn. Maar er is een derde niveau, dat ik bevrijding noem. Dat is wanneer mensen zich niet alleen veilig voelen om zichzelf te zijn, maar ook empowered om te worden wie ze kunnen zijn. Het publiek was volledig geboeid. En hoe komen we daar? Hoe creëren we bevrijdende culturen? Marina pauzeerde, waardoor de vraag kon doorklinken. We beginnen met het erkennen van onze eigen gesmoorde stemmen.
We beginnen met het identificeren van de momenten in ons eigen leven waarop we onszelf kleiner maakten om te passen in ruimtes die niet voor ons gemaakt waren. We beginnen met de moed om kwetsbaar genoeg te zijn, om onze menselijkheid te laten zien. Ze keek opnieuw naar Carlos. Inclusief leiderschap gaat niet over het hebben van alle antwoorden. Het gaat over het stellen van de juiste vragen. Het gaat niet over perfect zijn. Het gaat over echt zijn. Marina voelde de energie in de zaal veranderen. Het was niet langer de beleefde aandacht van werknemers die het protocol volgden. Maar ik wil dit gesprek niet afsluiten door alleen maar over corporate leiderschap te praten, zei Marina. Haar stem kreeg een intiemer karakter. Ik wil het hebben over iets fundamenteler, de kracht van het herkennen van ons eigen verhaal. 6 maanden eerder, Marina was bezig met het ordenen van bestanden in haar kantoor toen ze een oude map vond, vergeten in een lade. Daarin zaten tientallen handgeschreven essays die ze had geschreven toen ze 16 was. Haar oude dromen bewaard in verbleekte blauwe inkt. Ze las elk stuk en herkende in het tienerhandschrift dezelfde stem die nu door zakelijke zalen weerklonk. Dezelfde dorst naar verbinding, dezelfde intuïtie over de transformerende kracht van woorden, dezelfde felle vastberadenheid gemaskeerd door jeugdige zoetheid. Een bepaald essay bracht haar aan het huilen. De titel was De vrouw die ik wil zijn, en daarin beschreef de 16-jarige Marina met profetische details precies wie ze geworden was, een vrouw die worden gebruikt om andere mensen te bevrijden van hun innerlijke gevangenissen. Die middag belde Marina. Julia? Het is Marina. Kun je vandaag even met me afspreken? 2 uur later zaten zij in een café. De oude lerares en de voormalige leerling die inmiddels een vriendin was geworden. Ik heb iets wat ik je wil laten zien, zei Marina, en gaf het oude essay aan Julia. De jongere vrouw las in stilte, haar ogen werden steeds wijder met elke alinea. Marina, dit is ongelooflijk. Je wist al vanaf je 16e precies wie je zou worden. Nee, Julia, ik wist wie ik wilde worden. Het verschil is dat het me 6 jaar kostte om de moed te hebben, om die persoon te zijn. Julia keek Marina met een nieuwe intensiteit aan. En waarom laat je me dit zien? Omdat je vandaag je project presenteert aan de gemeenteraad. En ik wil dat je iets begrijpt, dat meisje van 17, dat op mijn workshop verscheen met een versleten schrift was al de persoon die je vandaag bent. Je bent niet getransformeerd, je bent onthuld. Heden, de meest krachtige openbaring die we in ons leven kunnen hebben, zei Marina tegen het publiek, is niet het ontdekken van wie we kunnen worden, maar het herkennen van wie we altijd al zijn geweest. Ze liep langzaam over het podium, zodat elk woord zijn plaats kon vinden in het hart van de toehoorders. Elke keer dat jullie je ongemakkelijk voelen in een professionele situatie, elke keer dat jullie het gevoel hebben dat je een rol moet spelen om geaccepteerd te worden, elke keer dat je je licht dimt om niemand te storen, dat is geen professionele groei, dat is verraad aan de ziel. Marina stopte voor het publiek, haar aanwezigheid vulde de hele ruimte. Carlos, mag ik je nog een laatste vraag stellen? Hij knikte, niet langer verrast door de vraag. Als je morgen 1 verandering in dit bedrijf zou kunnen implementeren, een verandering die de jongen die leraar wilde worden zou eren, welke zou dat dan zijn? Carlos zweeg lang, denkend. Toen hij sprak, was zijn stem vastberaden en helder. Ik zou mentorschappen creëren. Elke leider in het bedrijf zou verantwoordelijk zijn voor het oprecht ontwikkelen van een jongere persoon, niet alleen professioneel, maar ook als mens, niet om te vormen wie ze zouden moeten zijn, maar om hen te helpen ontdekken wie ze al zijn. Het auditorium barstte in spontaan applaus uit. Marina glimlachte. Ze zag in Carlos' ogen de erkenning van zijn eigen transformatie. Kijk eens, zei ze toen het applaus verstommen was. In 5 minuten heeft Carlos zojuist een krachtiger inclusie-initiatief gecreëerd dan de meeste bedrijven in jaren kunnen ontwikkelen. En weet je waarom? Omdat het voortkwam uit een authentieke plek. Het ontstond uit zijn connectie met zijn eigen verhaal. Marina begon weer te lopen. Haar energie bereikte het hoogtepunt van de presentatie. Echte inclusie is geen HR-programma. Het is geen bedrijfsbeleid. Het is geen quota die moet worden gehaald. Echte inclusie is een daad van moed.
het is de moed om te erkennen dat we allemaal wonden van uitsluiting dragen. We weten allemaal hoe het is om onderschat, tot zwijgen gebracht en onzichtbaar gemaakt te worden. Ze pauzeerde, zodat de stilte impact kon creëren. En als we de moed hebben om deze wonden te eren, om ze te veranderen in bruggen in plaats van muren, creëren we iets revolutionairs, omgevingen waar mensen niet alleen werken, maar floren. 3 maanden eerder, de e-mail kwam binnen op een dinsdagochtend. Hij was van een jonge vrouw genaamd Camille, een student bedrijfskunde aan een particuliere universiteit, dochter van een gezin uit de middenklasse, dat enorme offers had gebracht om haar collegegeld te betalen. Marina, ik heb je lezingen op YouTube bekeken, en ik identificeerde me er enorm mee. Ik ben stagiair bij een multinationaal, en elke keer als ik probeer bij te dragen aan vergaderingen, heb ik het gevoel dat mijn mening geen gewicht heeft, omdat ik maar een stagiair ben. Hoe kan ik aanwezigheid en zelfvertrouwen ontwikkelen, zodat mijn stem gehoord wordt? Marina antwoordde onmiddellijk en plande een kop koffie met Camille. Toen ze elkaar ontmoetten, zag ze in de jonge vrouw dezelfde honger naar erkenning die ze decennia eerder had gevoeld. Camille, vertel eens, wat was het laatste idee dat je had dat waarde kon toevoegen aan het bedrijf? De jonge vrouw aarzelde en vertelde toen over een voorstel voor procesoptimalisatie dat ze had ontwikkeld, maar nooit de moed had gehad om te presenteren. Waarom heb je het niet gepresenteerd? Omdat wat als het fout is, en als iedereen doorheeft dat ik niets weet. Marina glimlachte, ze herkende de innerlijke dialoog die ze jarenlang met zichzelf had gevoerd. Camille, mag ik je een geheim vertellen? Het verschil tussen mensen die gehoord worden en mensen die dat niet zijn, zit niet in wat ze weten. Het zit in het vertrouwen dat ze hebben in de waarde van hun perspectief. Maar hoe ontwikkel ik dat vertrouwen? Door te beginnen met het eren van je eigen ervaring. Je bent niet maar een stagiair, je bent een intelligente persoon met een uniek perspectief, die het bedrijf met frisse ogen bekijkt. Marina werkte 2 maanden met Camille, niet alleen aan communicatietechnieken, maar ook aan het herkennen van haar eigen waarde. Het resultaat was transformerend. De jonge vrouw presenteerde niet alleen haar voorstel, maar werd 6 maanden eerder dan gepland gepromoveerd tot junior analist. Heden, het verhaal dat ik zojuist met jullie heb gedeeld, zei Marina. Haar stem klonk voor de laatste keer door het auditorium, is niet alleen mijn verhaal. Het is het verhaal van iedereen die ooit is onderschat en de kracht heeft gevonden om op te staan. Ze liep naar het midden van het podium en maakte voor een laatste keer oogcontact met verschillende mensen in de zaal. Maar het is een cruciaal verschil tussen slachtoffer zijn van de omstandigheden en architect zijn van je eigen transformatie. Slachtoffers verwachten dat anderen hun waarde erkennen. Architecten creëren herkenbare waarde. Marina maakte een laatste pauze, zodat haar woorden vruchtbare grond konden vinden in de harten van de toehoorders. Vandaag, als jullie dit auditorium verlaten, hebben jullie een keuze. Jullie kunnen terugkeren naar jullie routines, jullie gebruikelijke rollen, jullie comfortabele stiltes. Of jullie kunnen besluiten dat dit het moment is om de stem te bevrijden, die altijd in jullie heeft gezeten en erop heeft gewacht om gehoord te worden. Ze keek nog een laatste keer rechtstreeks naar Carlos. Carlos, dat mentorschapsprogramma dat je noemde. Ik wil je laten weten dat je niet alleen je bedrijf hebt geïnspireerd, maar waarschijnlijk tientallen andere organisaties die soortgelijke ideeën zullen implementeren. Je kwetsbaarheid hier vandaag zal golven van transformatie creëren die je je niet eens kunt voorstellen. Carlos knikte, zichtbaar ontroerd. Marina wendde zich tot het hele publiek. En voor jullie allemaal, onthoud dat inclusie niet gaat over het geven van kansen aan de anderen. Inclusie gaat over het erkennen dat we allemaal op een bepaald moment de anderen zijn geweest. En als we ruimtes creëren waar alle stemmen gehoord kunnen worden, zijn we niet alleen aardig. We zijn slim, we ontketenen menselijk potentieel dat onze bedrijven en onze samenleving kan revolutioneren. Marina haalde diep adem, wetende dat ze het einde van haar race op dat podium had bereikt. De stem die resoneert is niet de hardste, het is niet de meest beleefde, het is niet de meest politiek correcte. De stem die resoneert is de meest echte,
het is degene die de moed heeft om kwetsbaar te zijn, om imperfect te zijn, om diepgaand, onherroepelijk menselijk te zijn. Ze maakte een subtiele buiging. Dankjewel dat jullie me hebben toegestaan mijn waarheid met jullie te delen. Ga nu en deel die van jullie met de wereld. De stilte die volgde duurde slechts enkele seconden, maar leek een eeuwigheid. Toen te beginnen met Carlos op de eerste rij, stond iemand op, toen nog iemand. En nog iemand. Binnen enkele ogenblikken stond het hele auditorium op, applaudisserend voor niet alleen Marina, maar voor iets groters dat die middag was gewekt. Marina observeerde de gezichten voor zich, ze zag daarin geen publiek meer, maar een gemeenschap van mensen die hun eigen verhalen in die van haar hadden herkend. Mensen die daar niet alleen geïnspireerd, maar getransformeerd vandaan kwamen. Terwijl het applaus aanhield, sloot Marina haar ogen even en voelde de aanwezigheid van het 16-jarige meisje dat had geschreven over een vrouw die woorden zou gebruiken om andere mensen te bevrijden. 26 jaar later had dat meisje haar belofte waargemaakt. Toen ze van het podium stapte, wist Marina dat dit niet zomaar een afgeronde lezing was. Het was het einde van een cyclus van stilte en het begin van een nieuw tijdperk van bevrijde stemmen, te beginnen met haar eigen. In de gang, terwijl ze haar spullen opruimde, kreeg ze een berichtje van Julia. Ik heb je lezing via de livestream van het bedrijf gezien. Je hebt precies gedaan waar die tiener van droomde. Je hebt je stem gebruikt om andere stemmen te bevrijden. Ik hou van je, mijn eeuwige lerares. Marina glimlachte en stopte haar telefoon in haar zak. Buiten scheen de Amsterdamse zon fel, verlichtend een stad vol stemmen die erop wachten gehoord te worden. En ze wist dat haar werk, het werk van haar hele leven, pas net begonnen was. Want sommige stemmen, eenmaal bevrijd, galmen voor altijd door en creëren harmonieën die de wereld één ziel tegelijk veranderen.